Een mooier cadeau kon Jelmer Bloembergen van Stichting Wintersport Burren op zijn internet krijgen. Dit is het cadeautje. De nieuwe zielprem. Hier terug kunnen we het teamcellen weer mogelijk maken op een meter afstand. Zielen is Jelmer zijn grootste passie. En hij wil het er een graag om oren overbrengen. Kijk hem straks de poolcel mee aan. Dat mogen jullie met z'n tweeën doen. Nu nog niet, hoor. Leidt nog zelf ik instructeurs op, certificeerde CBO-instructeurs. Nou, dan kan mensen of jeugd kan zich aanmelden hier. Had ze zeggen van, nou, ik wil instructeur worden. Nou, dan kies je hier een opleiding voor van 2 jaar en daarna ben je instructeur. Dan verwacht je wel dat je 2 jaar les juist, maar daarna ben je gewoon een cel-instructeur. En dan, we hebben een nieuwe zielprem gekocht. En dat is vooral toen de corona kwam, omdat de jeugd kon net met teamcel, het mocht al niet meer. En dan zijn ze nou, dan moeten we aan boord komen waar iedereen een eurometer afstand horen kan. Er is een beetje feest. Tussen haakjes hoe het noemen meest met de corona, maar er komt een stuk of 20 man verdeeld door de dag. We hebben een zanger, Sander Metz, die komt even. En dan wordt het schip even een soort van invite. Er is nog net een naam, het skip maar naar doop weer. En als je het leuk vindt om een naam te bedenken, zet het vooral in de comments op Facebook of mail eens even naar info@watersportwereld.nl. En dan zien we dus al een paar weken wat voor namen dat er dan krijgt als we het skipje dopen.